Je hebt heel veel hulpverleners inderdaad die heel veel dingen met een specifieke doelgroep doen. Maar er zijn sommige cliënten die niet binnen de kader passen. En dan wordt het op een gegeven moment nog erger. Ja. En de communicatie, de manier van omgaan, het ontbreekt een visie, de kennis van de specifieke doelgroep. Hoe zit het er dan met de achtergrond? Antillianen gaat heel anders om met opvoeden. Maar dan ook past hij dan nog niet binnen de bestaande instanties. En daar krijg je dit. Ja, klopt. Zeg maar, wij zeggen ook wel eens van je moet dakbedekker zijn, maar heel vaak moet je de dakpannen weer rechtleggen. Omdat er allerlei regels zijn die op elkaar aansluiten. En eigenlijk heb jij niemand gehad die voor jou ook is opgekomen als moeder. Bijvoorbeeld. En wel je kind, dan zegt de staat ook van of de jeugdzorg ook van die nemen in bescherming. Maar er is niemand die voor jou belangen opkomt. Ik heb een voorstel. Als we geloven in het verhaal dat zij heeft verteld, of wij hem beschouwen haar als iemand die liegt. Als we iets voor haar willen doen, kunnen we een handtekeningactie starten en de druk op de pan zetten, of dat er een onderzoek komt wat er gebeurd is. En als iemand dat aankaart, zorg ik voor 100 handtekeningen. In mijn buurt, Capelle aan de IJssel, buiten Tilburg. Ja, maar dat moet nu. Nu, want anders heeft hij niks. Anders heeft hij niks. Ik wil graag ook iemand anders het woord geven, maar daar ga ik voor vertalen, want die doet het liever in het parlement. Die wil wat toevoegen en ook een bijdrage leveren. Bij? Ben je verpleeggezin? Maar je krijgt wel informatie. Mevrouw, laat ik zo eerlijk zeggen. Eerst ging ik iedere keer naar mijn dochtertje. Maar toen een keertje heb ik een grote probleem daar gehad. Omdat mijn dochtertje heeft astma. De pleegmoeder zat om te roken op mijn dochtertje en zo. De hele verhaal en zo. En toen heb ik iets van gezegd, zo van ja, mijn dochtertje heeft astma en zo. Het is niet goed om op mijn dochtertje te roken en zo. Toen zei de pleegmoeder en mijn gezinsvolk zo van ja, als je dat niet goed vindt, dan moet je gewoon hier weggaan en nooit meer komen. En toen begon die probleem zo. En ik pak mijn dochtertje, ging mijn dochtertje naar boven brengen. Ik zo van oké, ik kom van Tilburg tot in Maastricht. Laat me mijn dochtertje dag zeggen, dan ga ik gewoon weg. Ik wil geen probleem meer. Toen mijn gezinvolk begon aan mijn hand te trekken van ja, ga naar buiten, je bla bla bla. En toen heb ik gezegd, blijf van me af, raak me niet aan. Ze bleef aan me trekken en zo pak mijn tas, ga aan de deur zetten. De derde keer, eerlijk gezegd, ik moest haar terugslaan, want ze bleef aan me trekken. En van toen hebben ze politie voor me gebeld en zo, allemaal van die problemen. En van toen mocht ik eigenlijk niet bij mijn dochtertje gaan. Dus de hele situatie was het zo. En nu heb ik mijn dochtertje ongeveer meer dan 3 jaar niet gezien. Gaat toch niet? Nee. Die mensen om je heen, waar je mee praat, waar je hulp aanvraagt, of die zelf hulp bieden van hé, ik ga dit wel even voor je doen, of ik ga dat wel uitzoeken voor jou. Heb je mensen om je heen? Dan ja, omdat heeft me 's morgens vroeg gisteren gebeld en zegt zo van ja, er is een goede gesprek en als je hier komt dan kun je ook jou uiten en zo. Dus ja. Ik wil je heel erg bedanken voor het vertellen van je verhaal. Ja. Dat je dat zo open met ons deelt. Maar wat heb je van ons nodig? Want ik hoor dat jij enkel Damien hebt, maar ik weet dat Damien dit ook vrijwillig doet en gewoon zich inzet de tijd die hij heeft. Je hebt heel duidelijk aangegeven wat je doelen zijn, welk pad je wil bewandelen. Heb je ook zicht op wat je nodig hebt om dat tot een succes voleinde te brengen? Ik wil gewoon dat iemand me gewoon helpt, omdat ik sta gewoon in een, ik weet niet, gewoon op een plek ik sta gewoon te schreeuwen om iemand mee hoort en iemand mee helpt, omdat ik snap het niet zo goed. Waarom willen ze mijn kind niet teruggeven? Was ik nou een slechte moeder? Nee. De gezinsvolk, toen in die tijd dan,
Ze heeft tegen mijn moeder gezegd dat ze zal bij mijn moeder komen om sommige dingen zwart op wit te zetten. Maar mijn moeder heeft haar gezicht nooit meer gezien. Dus ja, dus wij wisten helemaal niet wat we wou van mij hebben. Dus, wat precies moet ik doen om mijn kind terug te krijgen? Dat hebben ze. Maar je hebt toch die 4 advocaten gehad? Zijn die daar niet achter gekomen? Toen ik heb de advocaten gehad, ik was 16 jaar, toen was het pas gebeurd. Toen hebben ze een kind van me afgehaald. En ja, hun bleef tegen mij zeggen, hun kan me ook niet helpen, omdat ik ben nog jong en zo. Dus zo bleef de advocaat tegen mij zeggen. Omdat soms, hoe ik heb gezien, soms gaat zo, hun zegt zo van ja, het is al een lange tijd dat jouw dochtertje is niet bij jou, je kreeg jouw kind niet meer. Ja, dan krijg je dat soort verhalen. Maar, ja, maar ze hebben zelf ook gescheiden. Terwijl ik denk het uitgangspunt is ook zeg maar, dat je contact blijft houden, moeder en kind. En dat is dus niet gebeurd. En vervolgens, ja, denk, dat is niet in het belang van het kind en niet in het belang van de moeder. Hoe dan ook. Dus ja, nu zit je dus in een soort in een verkeerde situatie waarin ook instellingen dingen gaan toedekken. Ja, denk ik. Ja. Alleen denk ik, het is niet in het belang van ook niet in het belang van het kind dat de moeder niet kent en niet in jouw belang dat jij geen contact hebt met je kind. Dat kun je niet verkopen. Ik bedoel, ik hoop van alles aan de hand zijn. Kleine stapjes moeten worden gezet om moeder te laten groeien. En daar wordt te weinig gedaan in Nederland door organisaties. Ja. Maar het feit, dit meisje, Edith vertelt het net en dit meisje vertelt het net, het gebeurt nu nog dat ze bedreigd worden van als je dit niet doet, dan pakken we je kind af. Dat kan toch niet? Ik vind ook machtsmisbruik. Aan de andere kant ken ik ook verhalen waarbij tegen moeders bijvoorbeeld die drugs gebruiken wordt gezegd na de bevalling. Als jij je kind wil houden, moet je nu ophouden met harddrugs, want dan heb je een kans. En ik weet ook gevallen waarin het goed werkt. En dus de moeder is opgehouden met harddrugsgebruik en de kind bij zich heeft mogen houden en gewoon nu een gezinnetje heeft. Ik vind niet dat je het moet doen. Ik vind dreigen nooit goed. Uit angst leven werkt niet. Maar meer vanuit de mogelijkheden. Als jij nu stopt, dan krijg je een kans. Dan bied je hem. En ik denk dat er vanuit de Tweede Kamer ook een mogelijkheid zou moeten zijn. Hetzelfde als we dat doen met zeg maar de kwallenballetjes en de kampementen en zo. Maar dat er dus een setting is waar heel goede begeleiding is. Waarin moeders en kinderen leren om binnen een goede opvoeding en met structuur, dus het moederschap leren. En dan is het misschien 1 of 2 jaar, maar uiteindelijk levert dat veel meer op, en zelfs financieel, dan deze ellende voor alle partijen. Dus ik heb zelf zo van, als jongens heel moeilijk zijn, kan misschien in een soort gesloten setting. Het zal niet leuk zijn, maar dat je de kans krijgt om dan binnen 1 of 2 jaar te leren hoe breng ik structuur aan, hoe voel ik goed op, hoe verzorg ik. Zeker als je geen netwerk om je heen hebt. Ik wil nog even maar het is gewoon een mogelijkheid om in ieder geval dit soort dingen. Ik wil nog even reageren op uw voorbeeld, want ik vind het gewoon eigenlijk helemaal niet een gelukkig voorbeeld. Nee, ik vind het wel een realistisch. heel vervelend voorbeeld. Ja, nou goed, Ja. als je zegt tegen iemand die drugs gebruikt van en als je nu stopt, dan heb je kans om je kind te behouden. Dan zeg je hetzelfde als iemand die niet kan zwemmen, die in het water trekt. En als je nu niet zwemt, dan verzuip je. Het gaat er niet om iemand een dreigement voor ogen te houden. Het gaat erom om dat kind dan ook een perspectief te bieden. Ja. En dat doe je niet door te zeggen van, en als je niet stopt dan Nou, ik weet niet. Dus ik vind dat helemaal eigenlijk nooit een basis. Nou, we gaan uitzoeken. Ja, sorry. Ja, goed, ik heb er geen verstand van, ik ben ook geen hulpverlener, maar ik vind het ongelukkig. Ik zou het niet zo. Ik heb het zelf niet gedaan. Ik doe alleen, ja. Maar bij haar is het een kwestie van leeftijd. Ik zie in de krant een jongetje van 13 jaar die als piloot nu kan fungeren. Hij krijgt geen billenkoek, hij wordt niet bedreigd. Het is niet normaal dat iemand van 13 jaar een vliegtuig kan besturen. Dus het kan best zijn dat een meisje van 15 jaar, in tegenstelling tot een vrouw, Nederlandse vrouw, die pas bij 36 jaar een kind krijgt, het heel goed kan doen. Dus leeftijd kan geen